Het is al jaren, nou echt al jaren een doorn in het oog van het dorp. Dus op een gegeven moment hier we zoiets, er moet iets om gebeuren. Het liefst gingen de inwoners van Haarlem een fietstunnel hoorn, maar met een rotonde binnen ze echt tevreden. Het dorp is vooral blij dat er nog meer dan 20 jaar gehoord wordt om haar smeekbedes. Want na talloze ongelukken de afgelopen decennia wie het duidelijk dat er nou echt wat baren moest. Vooral op mensen afslaan moesten en dan ging het verkeer rechtdoor. Die botsten vaak op elkaar, maar ook een Benzie die met de fiets oorstekte en op een auto botste. Het is een druk kruispunt, vooral op momenten dat en de fabrieken uitkomen en de squallen uitkomen om 2 uur bijvoorbeeld. Ja, dan is het wie het in de oude situatie gewoon heel moeilijk oorstekken. Automobilisten moeten nou een schofje voor de stopjachten wachten. Maar het geduld hier net uit zijn in. Het is altijd lokaal verkeer, die gaan terug het dorp. Er zitten squallen hierachter. Dat vonden we net netjes, dus de gemeente is toen besloten dat inderdaad ik te blokkeren. Eerst maar een hek, maar dat werkte net. We waren aan de kant zetten, dus toen met de betonblokken zetten, dus konden ze er echt niet meer langs. Dat sloepverkeer kan zien het opheljen, want ze kunnen haast weer onbelemmeren hoe de oude route. Er moeten alleen nog een paar puntjes op de i zet worden. Van de week gaan we 's nachts de ontsluiting alleen maken en de bijpassen weer oprommen. Oordaar gaat het verkeer over de rotonde. Het zit nog wel in verkeersregelinstallatie, dus er is nog steeds een wachttijd van 5 tot 10 minuten herst. En dan 's nachts is die gestremd, behalve voor de omwenden. En dan volgende week dan kunnen we er alweer weer doorheen. Ga je zelfs al een route doorheen maken? Jazeker, mooi 2 roentjes van de zaak. Dan ben je gewoon heel blij van, hey jongens, je hebt een mooi zin aan naar daar werken. En ik denk dat dat echt wel heel mooi is aan dit project. Als mooi ook uit de schouders de roende zest, dan is het resultaat achter ons.